Deze week in Limbourgeois. Bij de VIP's aan de finish van de Volta Limburg Classic en kookles met biologische kruiden uit Margaten. Elk sportevenement van enige omvang heeft een VIP-arrangement. Zo ook de wielerkoers Volta Limburg Classic met finish in IJsden. Ja, de koers is naar jullie genoemd. Vroeger was het, kan ik me nog herinneren, de hel van het Mergeland. Ja. Misschien iets heroïscher eigenlijk dan Volta Limburg Classic. Ja, klopt. En op zich hebben we er ook geen enkele moeite mee dat die naam af en toe gebruikt wordt. Want het geeft die historie weer. En zonder verleden geen heden. En desondanks zijn we er ook trots op dat we na 5 jaar de Volta Limburg Classic. En je merkt eigenlijk dat mensen ook steeds meer die naam gaan gebruiken. Dus goed op deze manier, denk ik. Het wielrennen is dat ook een passie. Dat is toch weer geen anders dan het schuttersfeest. Ja, zeker. Maar wielrennen is natuurlijk voor Limburg economisch gezien en sportief gezien super belangrijk. Met alle toeristen die bijvoorbeeld morgen de koers gaan rijden. Ja, zeker. Morgen zien we 3.500 mensen die meedoen aan de toertocht. En we zien natuurlijk allemaal weer op weg naar de Amsterdam Gold Race en naar talloze andere rondes die hier in Limburg elk jaar weer plaatsvinden. En dat brengt geld. Ja, en veel lol en beweging voor de lui, dat is ook prima. Kun je ook zeggen van ja, dat is goed voor het imago en zoals dat tegenwoordig heet, de branding van de gemeente? Jazeker, als wij met name kijken hoe wij hier het Heuvelland neerzetten op sportief gebied, laten zien dat we niet praten over grensoverschrijdend, maar het gewoon doen. Samen met onze Belgische vrienden om de wielersport hier ook vandaag weer een goede impuls te geven. En we etaleren onze gemeente op een voortreffelijke wijze met deze prachtige Diepstraat en de Bemelerberg. En meer dan 30 heuvels onderweg. Nou, dan mag je toch spreken van een trotse burgemeester in een trotse wielerplaats. IJsden Margaten, dit voor de 43e keer. Vrijwilligers, bezoekers, hartelijk dank. Dans l'été, les jours de chien, pas un arbre pousse. Par les écrans du télé, on est mesmérisé. En voyant ces champignons sur les pistes rouges. Zijn beetje dan ook de hele dag metgegangen als VIP in de bus? Ja, de eerste keer joh. Ik ben al jaren sinds midden sponsor van dit gebeuren. Maar ik vond het perfect georganiseerd. Ook de medewerkers van de gemeente zullen ontvangen worden in het Huis van de Burger, in de gemeente Mergeroten. Fantastisch, een hele leuke dag. Ik vind dat we dat ook moeten ondersteunen. Dat is toch wel echt goed de regio. Echt IJsden Mergeroten. Ik vind het echt prachtig. Maar vroeger hadden het ook echt de hel van het Mergeland. Dat was wel een chique naam. Ja, de hel wordt toch wel echt mooier. Dat wordt echt, je moest door een hel gaan om door het Mergeland te fietsen. Maar ja, de Volta is natuurlijk de grote sponsor, dus ik begrijp dat wel. Ja. En dit is ook echt een VIP-entourage? Ja, ik ben zelf niet zo'n VIP-man om te zeggen, ik moet een VIP-entourage. Ik vind het wel leuk dat het een eerste gewoon in de harmoniezaal is. Wel een hele leuke mensen. Ik vind 300 mensen die voor deze tocht metgaan, vind ik toch wel heel veel. Dus je ziet het Limburgs bedrijfsleven is wel hier, moet ik zeggen. Vind ik wel leuk. En dat hoeft niet met oesters en champagne? Nee, liever niet. Gewoon het buffet van de traiteur hier op de dorp, dat vind ik wel mooi. Ja, Mark, je bent al heel lang kok van beroep. Ja. Maar dit is in wezen niet je eigen keuken. Dit is op locatie bij Frank Radder, de kruidenman die we kennen. Maar ook in wezen met een nieuw concept. Ja, de kruiden zijn er altijd.
van hem, maar jij maakt er afgeleide producten van. Ja. En geeft vanavond een soort workshop. Ja, dus toevallig heb ik vanavond een workshop. We hebben maandelijks het groepje hier. Maar buiten de kookworkshops hebben we dus onze delicatessenlijn opgezet. Met de kruiden van Frank natuurlijk. Ja. Dat betekent dat je dus culinaire producten maakt op basis van de biologische kruiden die hij hierachter op grote schaal kweekt. Dat klopt. En daar maken we dan ook weer, omdat de kruiden biologisch zijn, hebben we ook gekozen natuurlijk voor een biologische lijn aan delicatessen. Dus we maken iets van dressings, iets van siroopjes, geleis, zouten, pesto's, kruidenolies. En niet alleen van de kruiden van de kwekerij, maar Frank is ook herborist en hij gaat in de wild kruiden zoeken. En van die wilde kruiden maken we ook hele leuke, lekkere, bijzondere dingen. Ja. Maar ken jij dan al die smaken ook vanuit het wilde? Weet je dan meteen wat je ermee moet doen? Nee, daar moet ik zelf ook mee spelen en experimenteren. Ja, dat is juist het leuk. Iedereen kent met peterselie en je weet precies hoe peterselie smaakt. Maar als ik een wegenbrief van Frank krijg, dan moet ik ook gaan denken, het is best wel bitter, wat moet ik daarmee doen? Daar komt natuurlijk een zoet dressingje tegenover te staan of zo. Dus daar moet je mee spelen. En het is ook elke maand anders wat er dan komt. Ja. Citroen, ja, dat ruikt lekker. Ja, hierachter ligt de grote kwekerij van jullie, van biologische kruiden. Hè? Daar zijn we ooit wel eens geweest. Gigantisch veel productie voor heel Nederland zo'n beetje. Hè? Of in ieder geval, jullie hebben honderden afzetpunten in heel Nederland. Ja, zeker. Ja, dus voor heel Nederland, dat gaan we niet redden. Maar op circa 350 verkooppunten in Nederland staan we. Ja. Met biologische kruiden. Uit Margaten. Uit Margaten, ja. Zeker. Ja. Nou, nu komen deze producten nog erbij, gebaseerd op die deels de kruiden die hier gekweekt worden, maar ook wilde kruiden, hè, dus echt uit de natuur geplukt. Dat is weer iets anders dan kweken. Zie je hier een combinatie van beide of is het puur alleen wat hier uit de tuin komt, zou ik maar zeggen? Nee, het is inderdaad een combinatie. Dus als we hier zien, we hebben hier duizendblad, hè, dat is een wild kruid. Wat heel leuk is om in het Limburgse te blijven. We hebben hier pimpernel, kleine pimpernel. Dat is echt een uitgesproken kalkgras landkruid. Ja. Dus uiteindelijk zorgen wij ook dat in veel producten zit. En daar kun je uiteindelijk een stukje Zuid-Limburg, een stukje Limburgs landschap mee op de kaart zetten. Hier zien we natuurlijk daslook. Ja. Oké, dat is natuurlijk een kruid met een verhaal. Want daslook is natuurlijk puur Limburgs, is klasse. Je kunt er Mark maakt er de mooiste bereidingen van. Maar daslook is weer beschermd, dus je moet weer voorzichtig zijn. Dus het had hier niet mogen liggen dan? Jawel, want wij kweken het. Okay. En wij hebben dus zeg maar een traceerbare lijn naar Hongarije, dus dat is allemaal legaal. Ja. En dan mag het weer wel. Hè, want in Nederland is het beschermd, maar in Hongarije het staat er vol mee. Ja. We hebben hier kamille, dat zou voor heel Nederland kunnen gelden. Hè. Waanzinnig mooi, dus kamilletopjes als basis voor een kruidensalade. Ja, dat is klasse. Dat is echt klasse. Salie? Salie, zeker. Ja. Salie, oregano. Dus die salie, die oregano zijn van de kwekerij. Zo'n duizendblad en pimpernel zijn uit het wild, kamille is uit het wild. Dit is superleuk, heel vroeg nog. Maar toch, kijk eens, een rode tuin melden. Ja, kleur doet eten. Ja. Dat is waanzinnig, in mijn ogen althans. Ja. En wat ga je dan vanavond vanavond gaan de dames zo meteen een hele mooie wilde kruidensalade maken. En die kruidensalade wordt gepresenteerd in een mandje van Parmezaanse kaas. Dan komt wat wilde kruidenpesto bij en olie komt hierbij. Ze gaan een scampetje marineren in daslook en het wordt weer gegrild. En als hoofdgerechtje krijgen ze een lamsrumpje
Dat wordt ook weer een beetje op een Italiaanse wijze gemaakt, alla piccata. Dat wordt door een eimengsel gehaald, maar er zitten ook weer wilde kruiden in. Ja. En een polenta wordt er gemaakt met ook weer producten van Pubermarkt ingewerkt. En als dessertje krijgen ze een lekkere panna cotta, maar ook weer met vlierbloesem. En allemaal afleidingen van. Ja. Want kruiden moeten er steeds bij zijn. Dat is toch een beetje de basis. Ik heb het hier gewoon staan. Het is gewoon leuk als je gewoon even naar buiten komt. Je plukt iets wat, of Frank heeft iets en heeft mooie bloemetjes bijvoorbeeld. Hier. Want dat is tegenwoordig ook echt wel een trend, hè? Bloemetjes om te eten. Ja, ze moeten natuurlijk niet te groot zijn. Als je zo'n heel bloemetje op een bord gaat leggen, vind ik zelf een beetje overdone. Maar je kunt mooie blaadjes los plukken en erin vermengen. Want het oog eet ook mee. Het oog ziet het eerste, het gerecht. Ik zie viooltjes bijvoorbeeld. En dit zijn bijvoorbeeld madeliefjes, maar dan geen wit madeliefje, maar een rood madeliefje. Ja. Dus ik kan thuis in de tuin gewoon de madeliefjes van het grasveld afplukken en dan hop, morgenavond in de slaap. Als het hondje niet gelopen heeft, daar is het geen enkel probleem. Nee, die hebben we niet.